ben blij dat we nou binnen zijn. Want ik had het echt heel koud buiten. Het is vreselijk koud buiten. Het kon wel al winter zijn. Ja, weet je nog vorig jaar met al die sneeuw? Dat was ook rond deze tijd. Nou, nu is het wel koud, alleen ligt er geen sneeuw. Maar ja. Nou ja, dan ligt er wat sneeuw op de bomen hier. Zie je, kijk. Wauw, mooi. Kijk, al echt in december ook krijgen te pakken hier. Heerlijk. Zeker. Mooie cadeautjes onder een dennenboom. Nog geen kerstboom, het is nog geen kerst. Maar ik heb wel lekker voor. Wat is voor jou kerst of december? Heerlijk lekker thuis zitten en warme chocomelk drinken. Oh ja, en lekker speculaas. Speculaas en pepernoten erbij. En ja, cadeautjes natuurlijk. En weet je wat ik altijd zo fijn vind in december? Dat er altijd zoveel gezongen wordt. Dat is super, dat is altijd heerlijk. Net de hele familie kan dat. Ja, zoveel mogelijk mensen. Heel veel concerten zijn er altijd, overal in het hele land. Dan kun je dan naartoe en dat vind ik altijd zo leuk. Dat geeft mij echt een decembergevoel. Ja, als je toch met veel mensen kunt zingen, volgens mij moet dat dan hier misschien ook wel lukken. Zou dat lukken hier? Ja. Volgens mij zijn wij daarvoor hier, of niet? Ja. Volgens mij ook. We gaan denk ik vanmiddag heel veel liedjes horen. Van heel veel kinderen en heel veel koren. Dus, dit gaat doen. Ja, wat leuk. Goed, we zijn dus bijeen voor dit festival hier. En we willen daarvoor even jullie allemaal heel hartelijk welkom heten. In Beek, in het cultuurcentrum Asta. Toch? Zo heet het hier. Dus leuk dat jullie er allemaal zijn. We hebben natuurlijk niet alleen maar dat we zomaar liedjes gaan zingen voor de lol. Nee, er hangt ook een beetje wat aan vast. En daarvoor hebben wij 3 speciale mensen uitgenodigd die jullie een beetje soort van gaan beoordelen op hoe goed jullie vanavond of vanmiddag bedoel ik gaan zingen. Dus wij willen eventjes de jury... Je zegt er hangt wat aan vast, maar wat hangt er dan aan vast? Oh ja, goed punt, bijna vergeten. Ja, je denkt muts op, dan lukt het gaan. Nee, dat is heel goed voor jou. Nee, we hebben inderdaad 2 prijzen te winnen. Zou ik eens eentje gaan halen? Ja, haal er maar. Ja. Haal er maar eentje. Oh, dit is een leuke. Het ziet eruit als een beker. Wat is het nou? Wat staat erop? Even kijken wat hierop staat. Het Beloftekoor 2011-2012. Een beloftekoor. En volgens mij dat beloftekoor zit zeker weten in deze zaal hier. Maar wanneer ben je nou beloftekoor? Ja, volgens mij gaat het om het koor wat gewoon heel veel talent heeft en wat nog heel veel gaat beloven voor de toekomst. Okay, dus daar gaan we nog heel veel van horen in de toekomst. Ja. En die krijgen van ons al een prijs. Die krijgen een prijs, maar er is nog een prijs. Als je ook al ik haal hem even. Kijk, het podiummannetje dat staat hier. Kijk, daar is het podiummannetje, kijk. Applaus voor het podiummannetje. Dank je wel. Wat doet hij dan? Met stijl. Heerlijk. Misschien kunnen we het podiummannetje vragen of hij onze muts en sjaal overneemt, want dan krijg ik nu wel echt warm hier. Ja, zie ik met zo'n zware kleding. Ja. Ik krijg hem bijna niet met één hand vasthouden. Waar is die voor? Er staat op Wisselbeker Kinderkoorfestival Eigenwijs. Wisselbeker. Dit noemen wij een soort van eerste prijs, hè? Dit is de eerste prijs, ja? Ja, dus het koor wat het beste vandaag gaat presteren, daar krijgt de Wisselbeker. Wat houdt eigenlijk een Wisselbeker in, Patrick? Ja, nou, je moet hem wisselen, dus je krijgt hem wel. Maar volgend jaar wordt hij gewisseld, dus dan krijg je een ander koor die beker. Ja, tenzij ze dus weer net zo goed zijn, toch? Of niet? Mogen ze hem dan niet houden? Natuurlijk, ja. Oké, dat denk ik zeker, wel. maar dan zien we het jaar erop weer terug. Zover zijn we nog niet. Goed. Even kijken. Maar wie gaat nou bepalen wie die mooie bekers krijgt? Want ik zie zo'n heel groot en zo'n kleintje. Ja, dat zijn die 3 mensen waar ik het net over had. En die zitten hier vooraan. Zullen we even vragen of ze op het podium willen komen? Ja, dat zal wel heel fijn zijn. Ga ik even mijn muts afdoen. Kijk, dan komt als eerst op jonge dame, wie is dat? Het is een oud Cantarella koorlid volgens mij. En ze heet Aukje Pijpers. Aukje, van harte welkom. Fijn dat je er kan zijn. Wij hebben een hele speciale vraag aan jou. En dat is, waar ga jij als
ja, eigenlijk oud-koorlid nou op letten vanmiddag? Dus moet nou heel veel dingen eigenlijk. Ook of de kinderen van genieten dat ze hier mogen staan op dat podium. Of ze mooi zuiver zingen. En of ze duidelijk de tekst uitspreken. En eigenlijk heel veel zaken. Oké, nou dat is heel belangrijk voor jullie. Dan kunnen jullie daar ook goed op letten. Hè? Dus goed duidelijk uitspreken. Genieten van het zingen. En wat was er nog meer? Oh ja, zuiver. Dat is dan weer bijna vergeten. Dankjewel. Nou, daar heb ik hier nog iemand staan. En dat is... Wie is dat eigenlijk? Meneer? Die meneer heet Ron Hansen. Ron Hansen. En applaus voor Ron. En ook Ron die gaat op bepaalde dingen letten vandaag. Ron, waar gaat u op letten? Ik ga er vooral op letten of de mensen, de kinderen, veel plezier hebben in het zingen. Oké. Moet dat lukken? Hebben jullie plezier in zingen? Ja! Hebben jullie ook al zin in? Ja! En wie gaat er straks binnen? Dat wordt heel moeilijk voor de jury, maar als het heel erg moeilijk wordt, dan heb je wel een hele goede baas nodig in de jury. En de baas van vandaag, wie is dat alleen? Meneer Huub Petty. Hoort u dat? Die donkere stem, horen jullie dat? Nog een keertje. Hallo. Goed, meneer Petty, wij zijn heel blij dat u vanmiddag in ons midden kunt zijn. Waar gaat u nou op letten en waarom? Want u dirigeert een heel aantal koren, hè? En één koor, een groot koor dirigeert u. En hoe heet dat koor? Dat is het koor van het Collegium Musicum van de Universiteit in Aken. Zo. Dat is een mond vol inderdaad, dat klinkt heel moeilijk. En waar let u vanmiddag op? Nou, ik let op al die dingen die net al genoemd zijn, of er zuiver gezongen wordt, of er goed uitgesproken wordt, of er goed gepresenteerd wordt. Maar het allerbelangrijkste vind ik of je het leuk vindt en dat je dat kunt zien. Dus of je plezier hebt in het zingen. Het belangrijkste. Goed, dan gaan we dat vanmiddag. Wat heb ik toch niet zo donker hier, daarom zeg ik vanavond. Ja, maar ja, gelukkig hebben we al wat lichtjes staan hangen en dat komt helemaal goed. Maar jullie krijgen niet alleen een prijs, maar ook een echte beoordeling mee van de jury. En daar staat dan in wat er ontzettend goed is en wat misschien de volgende keer nog beter zou kunnen. Dus daar gaat deze jury op letten. Ik geef alvast de bekers mee aan de jury, hè Marleen? Ja, dat doen we. De grote wisselbeker. Voor jullie neerzetten. Kijk eens. En we hebben nog de beloftebeker. beloftebeker. Voor het beloftekoor. Nog eens een applausje voor de jury alvast. Goed, wij gaan beginnen met het programma, denk ik, of niet? Anders gaan we nu al uitlopen. Ja, Zijn we er zijn hoeveel zijn er? 1, 2, 3, 4. Oh, nummer 6 zit daar. En dit is nummer 5 is dat. Oké. Zijn we in totaal 2 nummers 5? Oké. Nou, in totaal 7 koren volgens mij. Ja, we zijn nog één ding vergeten, Patrick, want we moeten nog mensen bedanken die dit allemaal hebben mogelijk gemaakt vanmiddag. Oh, wacht, ik kreeg. Het podiummannetje zeggen. Maar ik wil toch nog echt even heel snel nog wel iets de mensen bedanken van het VNK. Want die hebben dit allemaal gesponsord, die hebben dit allemaal financieel mogelijk gemaakt. Het VNK, dit is alvast een applaus. Dit staat dan ook een applaus voor het Huis voor de Kunsten, want die hebben ook een site voor jullie. Dan kun je alles vinden over kinderkoren, kinderkorenlimburg.nl. Alvast een applaus. Misschien kun je als je thuis eens kijkt op www.kinderkorenlimburg.nl, kan je misschien je eigen koor wel daarop vinden. Dus wie weet wat daar al niet allemaal op staat. Goed, nu gaan we echt beginnen. En we beginnen met het Cantarella Jeugdkoor. Die gaat het vandaag openen om maar een beetje in de stemming te komen. En dat staat onder leiding van Patrick zelf. Dus Patrick, wat ga jij vandaag doen met het koor? Nou, dat is een liedje en dan mag Cantarella alvast opkomen. Dat is een liedje en dat heet 1, 2, 3. En als je in je eentje zingt, is dat leuk. Als je met 2 mensen zingt, is dat nog leuker.
En als je met 3 mensen zingt, is dat ontzettend leuk. Ja, heel goed, dat hoorde ik al. En je kunt ook 1 stemmig zingen, je kunt 2 stemmig zingen, maar je kunt ook 3 stemmig zingen. Dat gaan we zo meteen horen in 1, 2, 3. Heel veel succes! En bij het echte decembergevoel mogen een paar mensen niet omtreden. En dat is natuurlijk de kerstman, maar er komt nog iemand eerder, dat is... Wie? Sinterklaas, oh ja. En weet niet iemand hoe oud Sinterklaas al is? Ja, 700, misschien nog ouder, dat weten we eigenlijk niet. Maar hij is dus ooit geboren. En Sinterklaas was geen gewoon kind, maar dat was ook al echt een heilige in de tijd, toen hij pas geboren werd dan. En toen riep hij al iets, dat hoor je zo meteen. En Maud, die gaat zo meteen zingen wat Nicholas riep. The birth of Nicholas, de geboorte van Sinterklaas.
Ja, jongens en meisjes, en als de winter eraan komt, die is er niet in één keer. Maar die komt van heel ver en die komt zelfs over de oceaan heen. En dan moet je je voorstellen, na de zomer komt er al een klein windje uit de winter. De sneeuwvlokjes al over de oceaan richting Nederland. Of misschien zelfs richting Frankrijk. En dan zeggen ze niet de oceaan, maar l'océan. En daarom het liedje Caresse sur l'océan. Ja, goed gedaan, Cantarella Jeugdkoor. Jullie kunnen inderdaad aan die kant van het podium aflopen en achterin gaan zitten. Dan gaan we door met het volgende koor, de Young Singers uit Landgraaf. Die mogen